Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Joen, het is vrijdag 20 februari, dit is Bient Sport met Joen. On tafel de kampioenenmakker Jelle Danema, meervoudig verhoord en Europees kampioen allround Rintje Ritsma en sportverslagjouwer Gerrit de Boer. En we zullen dus vooral rondzetten op het WK afstand. Wat een tijd voor Juskov. Wat komen die Amerikanen dan terug van het verloren seizoen? Brittany Bowe. Ho, ho. Hier komt Kulisnikov naar 34-38. Ja, heren, welkom hier bij Bient Sport on tafel. Allereerst mag ik nog even zeggen, want Johin thuis hier misschien wel verwachten de regerend Olympisch kampioen Jorrit Bergsma. Maar Jorrit had van een beetje opbellen. Hij is ziek, betterskip van dit plak. Maar gelukkig gaan we Gerrit de Boer even om hier te zitten. Waarvan akte, heren, het WK afstand, dat wie zelfs Vlien Wieken. Twee hele opvallende zaken. Allereerst de opkomst eigenlijk van de Boetelanders. Ja, het lijkt er wel een beetje op, toch? Het lijkt er wel wat op. Ja. Wat er gebeurd is op de Spelen in Sochi, dat is denk ik uitzonderlijk. En geef ik nooit weer mijn meidje. Nee? Nou, dat is de enige reden waarom je het nooit weer mooi maakt. Dat moeten we dus schrappen, dat is net weer. Het is de gewoon zo van wat er gebeurd is tot nota uniek. En de volgende spelen probeer je dat te verbeteren. Ja, maar de vraag is, dat net. Nou, dat ken het, maar de moest jou vragen als het worst. Uiteindelijk moet ik uw sport vertegenwoordigen. Ik een beetje in het buitenland. En ik snap wel... Hoeveel prijzen heeft je in je leven verdiend? Hoeveel prijzen heeft je verdiend? Nou, altijd te volle, Jelle. Ja. maar die hoorde ik dan krijg ik leuk aan. Ja. Maar nou echt de opkomst van de Russen. Hè. Toen zelfs voor het hier in Sochi geen doek in een pakje boter in hun eigen loon. En nou ben ze er niet. Dat vind ik vooral zo opvallend. Hè? Want wij hier in Nederland zeggen altijd, wij pieken op het verkeerde moment. Nou hebben we blijkbaar dus op het goede moment piekt. En toen winnen de Russen er net, winnen de Amerikanen er net. Die staan er nou. Ja, maar wat ik zelf denk, is dat die Olympische Spelen, dan hebben ze onbeperkte budgetten. En dan maken ze, en dit is goed en dat is goed. En wat we winnen in Insel, het laatste trainingskamp van de Spelen. En toen winnen de Russen in hetzelfde hotel. En voor het hotel stier je een wijn, waarin telkens ultraviolet licht opgloeide door de gedienstzinnen, zeg maar zeggen. En dan moest men ze nou en dan moest men die rieders naar binnen ta. Ze hingen hechte tenties op een sleepkamers, dus ze slipten in hechte tenties. En ze hebben van alle je dingen broekt. En volgens mij hebben ze net weten wat ze moeten gewoon winnen. En ze hebben de vorm bij de rieders gewoon helemaal verknoeid. En ik denk dat de Amerikanen dat ik niet in hebben. Nou, het is natuurlijk wel vaker dat er in Olympische hier zo getraind wordt. Dat ze het uiteindelijk net oerken springen. En dan krijgt een INI, krijgt het lichaam iets meer rust. En die basis die zit er dan toch nog enigszins. En dan gaan ze in één keer erin. Ja. Nou, nog een opvallend ding, jong, eigenlijk, tenminste wat mij opvoelt. Die belachelijke vlugge tieren die te rieden binnen. In een sieren tier af. Dat is nog veel. Het wie toch eigenlijk, het is heel wiers toch? Zulke rappe tieren. In 43 heel op 1500 meter, dat is natuurlijk geweldig. Ja, maar het niveau van de 1500 meter is de oude handen 3 hier, 4 hier is natuurlijk net echt best wist. Nee. Dus dat wil ik wel een keer dat die echt weer verbeteren worden. Ja. En het is Bo zie je dichter bij het wereldrecord bij 1000 dat hij, Juskov, bij het wereldrecord zie het op 1500. Dus zo snel wie die tijd net. Het is gewoon belachelijk langzaam rieden door die kerels de hele tijd. Ja. Brittany Bowe die riet takken hier in die ploeg. Nee. Net? Nee. Dat heeft toch een oriënterend beteerbest? Ja, wij hebben altijd een oriënterende beteer met goede rietsers. Maar? Nou, dat is nou al nee, dus zij komt net? Nee, in principe is dat de situatie nou uit komt ze net, nee. Okay. Wat wij willen is dat ze heel een onderdeel is van uw team. En zij wil graag de vruchten plukken van uw team. En ondertussen kunnen ze maar min of meer daar net deel van uitmaken. Maar de belangrijke trainingskamp even aanwezig wezen. En wat wij willen is dat ze dan onderdeel best van het team. Zodat ik reclame maatje kist, maar de kwaliteit is levert. Zij het nog geen rieder van bij je in mijn team. Dus, dat moet nog even. Een relatie met krijt. Ja. Ja, maar dat is er wel opbloeien. Uiteindelijk weer een reden om
Wij moeten maar de hele tent naar Erfurt taaien. Want het is de World Cup finale. Dat je weet, de heeft een gouden tip. Een gouden tip. Want ik heb wel een paar hele aantrekkelijke vrijgezellen in mijn team. Oh ja, ja. Die weten wel iemand. Ik ben heel benieuwd. Nou goed, dat we toch hoe Jorrit Bergsma, hè. Laten we eerst even zien naar zijn prestaties. De Olympisch kampioen Jorrit Bergsma. Hier het goud voor Jorrit Bergsma. Nooit was Bergsma sneller in Heerenveen. Bergsma is oorcategorie. En de knuffel en de tuut van Heather Richardson. Ja, hij is onbetwist de sterkste eigenlijk op de langste afstand, Jorrit Bergsma. Valt er überhaupt nog weens te hellen eigenlijk? Ja, zeker wel. Omdat hij in Tialf ik net in topvorm weer. En dus we hebben in 6 weken tijd 4 kwalificaties of Nederlandse kampioenschap rijden moeten. En dat hebben we eigenlijk dienen, maar het vooruitzicht dat hij in Calgary startte koer, die kans moeten we griepen. Dat hij daar een 4 en een 10 kilometer rijden koer. Ja, en dat is dus bij de hand om te afbrutsen op een 1500 meter, die heel min weer van hem. En, dat wie in Hamar? Dat wie in Hamar. We hebben de NK Allround, de NK Marathon, we hebben de NK Maastart gehad. We hebben de plaatsing, want hij moest hem ik nog plaatsen voor het WK afstanden. We hebben de plaatsingswedstrijd voor het WK Allround, die dan verlengd is, zeg maar zeggen. Die wedstrijd hebben we eigenlijk week op week gehad, maar in een week gewoon net ertussen. En dan wist je, hij is wel goed, maar hij is net in die absolute topvorm West. En dat was eigenlijk de bedoeling in Calgary. Dus we zitten eigenlijk met een rieder die in bloedvorm is in je wedstrijd net. Ja. Oh, ik weet er wel wat. Dat Douwe de Vries wat wereldrecord rijden. Dan kennen daarna kennen het ik van. Ja, ik heb de liste zien van mensen die het wereldrecord rijden hebben. En daar zijn 2 rieders op, Koen de Koning en Hilbert van der Duim. En voor de rest is dat eigenlijk voorbehouden aan hele goede marathonrieders. En daar rek ik Douwe de Vries net daar. Dus de uitdaging is er net. Als je Douwe de Vries er al rijden wordt op een wereldrecord, ik moet zeggen, dan verlaag je tot een standaard die ik verder helemaal. Ik vind het wel best. Hè. Maar kan hij, want we hebben nou Jorrit, wat hij challenged op de 10 kilometer, kan hij dat ook op de 5? Jorrit bedoelst? Ja. Uiteindelijk wel, ja. Maar hij moet ietsje meer baarsnelheid krijgen. Dan wordt het een stukje makkelijker van. En hij moet er misschien wel iets agressiever rijden nog dan 5 kilometer. Maar dat is wel iets dat gaat eigenlijk samen met de snelheid ik weer. Dat ik goed aankast. En ja, ik heb het idee dat hij deze 5 kilometer zuur wat te agressief reed, omdat hij in de 28 is gegaan. En Kramer die dat eigenlijk net. En die pakte die winst in de laatste rondjes. En toen kon Jorrit het schema net meer vast worden. Toen ran het naar de 30's op. Hè? Nee, maar het gaat vooral om het gemak bij mij dat die 10 riest. Zeg maar, hij bent 18 zo'n. En in de binnenbocht moet dat eigenlijk 18 heel al wezen. Dat moet hij vrij makkelijk rijden. En dan is die eerste volle ronde maar best een 28er wezen. Dat riest dan nog op die aanvangssnelheid. Maar dan rijd je gewoon op die snelheid die je al hebt. Ja. En van daar list hem zakje naar een 29er, zeg maar. En dan gewoon dat rijden blijven en het eind wat ouw nemen. En dan, ja, als die zo'n rit rijdt. Maar daarvoor heb ik topvorm van nodig. Ja, maar dan weer het huddergang is dat nou weer. Die zijn over weer nou onder de huidige omstandigheden het beste wat de koer. Nee, dat is net het beste wat de koer. Maar het is zo dat dan moet je even een 5 kilometer rijden, naar week op week wedstrijden rijden te hebben. En je bent pas in vorm, als je in vorm bent en weet dat je in vorm bent. En dan heb ik die innerlijke rust, dat het gewoon even ietsje rustiger begint. En beter in die rit groeit en dan even dat veel is en dan je steeds hudder en dan komt die toprit eruit. Van die 10 kilometer had er helemaal geen les van. Nee, maar als je goed getraind bent, heeft er geen les van. Ik wil nog 1 oorpunt ontsnijden, jongens. En dat is het sportgala. Dit wil even zien. Dames en heren. De sportman van Friesland voor het jaar 2014 is Epke Zonderland.
Ja, Epke Zonderland, sportman van het jaar. Jorrit wie ik nomineerde. Hij is er ziek van, zo'n je zei keer. Maar wen net een race. Zit hij hem daar überhaupt bij? Best Joen beter dan Volgens West. Het is een beetje letterlijk. Ja, zit wat losser in het jas. Ja, dat is misschien wat te kut. Maar van Sven Kramer had nou bijvoorbeeld zo van ik wil net langer nomineren worden van het hele Free Sport Gala. Nou ja, het is iedere keer is het altijd wel midden in het seizoen. En ik herken dat wel. No shows er wel oors neta. En dan denk ik, misschien hier het wel een keer mutten. Er zijn wat momenten dat ze er wel in de kerst. Maar als je op topsporter bent, dan heeft je af en toe eegkleppen op. Dan ben je met één doel bezig en dat is het rieden. En dan past er die gala's passen er vaak gewoon net in. Dus dan snapt Sven wel? Ik snap Sven wel, ja, absoluut. Maar wat hij nou zei, hij wil helemaal net nomineren worden. Precies, want ze hebben hem altijd accommodeerd. Hij had er nooit west. Dus wat dat betreft is dat eigenlijk geen probleem. En hij gedraagt zich altijd zo fantastisch voor de camera's van de NOS. Ik bedoel, zelfs na die verschrikkelijke wissel op 10 kilometer, keurig. Maar nou net meer nomineerd worden, dat vind ik een beetje er net bij passen. Want het is misschien wel skierlijk van zijn imago. Ja, dat zo'n kinders is maar je wilt net zijn die arrogante Sven Kramer. Ja, maar ik denk dat je moet toch, ik luister naar wat erin zei, op dat moment dan hij eerklep op en dat jet er net. Hij is ik net, als het ook daarmee bezig is, hoe is de oerkomst van de camera, zeg maar, dan ben je min of meer wat toneel aan het spelen, dat kost energie. En dan moest een tijdrit rijden, dan moest op die hust rijden, dus daar ben je net mee bezig, daar ben je gewoon wie het best. En hij heeft er even helemaal je behoefte aan. Alles wat net mijn rieden te maken heeft, is de volle uitleiding. Ja. Je bent met één ding bezig en dat is het rieden. En alles wat daar van buiten nou bij komt en energie kost, ja, dat is net nodig. Dus dat kan het oud is. Dus begrip eigenlijk voor de beslissing van Sven Kramer. Ja, ik denk wel dat als je per se willen dat hij erbij is, dan moet je communiceren met hem. En dan moet ik op een tijdstip, want dat een volkomen uitkomt en dergelijke, zeg maar. En dat is eigenlijk met alle sporters zo. Het is net zo dat als je echt helemaal in een wedstrijdprogramma zit, want denk erom, zo'n wedstrijd begint net uit het startschotje. Een tijdrit begint voor sommigen al 2 weken van tevoren. Dan is men al helemaal in het ritme van die afstand. Dan op dat moment dat het gebeuren moet, op dat tijdstip, dan doet men bijvoorbeeld al een training. En dus wat voor u zegt van het is pas voor 2 weken, dat is van zijn sporter al lang aan de gang. Hij moet er helemaal aan werken en dan is al die aanleiding en dan moest opzitten, poortjes, ja, zeg maar steeds wil ze sto. Ja, maar hij hoeft helemaal net te komen. Het gaat erom dat hij net meer nomineerd worden wil. Want hij er nog nooit was. Hier misschien handiger was dat wat op achtergrond dienen hier, maar wat hij bedoelt is, ik word je erop beschadigd omdat ik er net ben, dus nomineer hem dan maar net, dan word ik net beschadigd, want dat is in principe wat hij vredigt. Want de prijs gaat u dan toch altijd naar... Nee, met oors. Nee, met oors. Ja, daar heb ik. Jongens, dat we toch weer oorsporten, hè. Alle weekend gaan we op visite bij een amateurclub ergens in Friesland. En Joert is dat de handbalvereniging Jupiter 76 uit Frenscher. Tjit, wat is een mooie handbal. Snelheid, attractief, veelzijdig en altijd in beweging. Ik was 11, ik zat op een lagere school en via vrienden hoorde ik dat er een handbalvereniging werd opgericht. Ik kon van huis uit kon ik goed gooien, dus uiteindelijk was dat voor mij wel dat triggerde mij om te gaan kijken in ieder geval. Toen de handbalclub hier werd opgericht, om te gaan kijken. Zo van oké, is dat wat voor mij? Nou ja, ik was wel meteen gegrepen door het spelletje. Ja. Ik ben er al bijna 40 jaar bij betrokken, ook bij deze vereniging. En dat heeft mij altijd getrokken. Ik heb, vanaf de jeugd heb ik alle teams doorlopen. Ik heb ook in de Friese handbalselectie gespeeld een aantal jaar. Kijk, als je ergens goed in bent, dan vind je het leuk en daar wordt aandacht aan besteed. En je komt hoger op, je wordt een keer kampioen. En ja, dan blijft dat leuk. Hè? En dat geeft je toch enig aanzien. Als jongetje vind je dat wel belangrijk. En dat heeft mij altijd, in ieder geval in de sport, altijd verder gebracht. Als ik hier ben, dan krijg ik, als ik
terugkijk op de dag altijd een warm gevoel. Dat ik zie dat er zoveel mensen bezig zijn actief om de sport te beoefenen. Maar ook de mensen die daarnaast betrokken zijn bij de vereniging. Om dat handbal hier in stand te houden. Ik ben met name bezig om de mensen gewoon een beetje te verbinden met elkaar en belangstelling te tonen. Dat is mijn doel zo'n dag. En Wallio, maar jouw eigen club, ook eens een keer op televisie, mail u dan naar bient@omroepfriesland.nl. Jongens, Tialf, de verbouw van Tialf is nou echt uiteenzetten. Daar wies die juist direct nog bij, Gerrit. Roept dat bij je ook nog iets van nostalgische gevoelens op? Nee, ik ben wel blij. Dat zie je hier derde dwam. Echt hier? Ja. Wat verwachten ze ervan dan? Nou ja, Beert die had er... ze zijn maar een hele grote groep bezig aan het brainstormen geweest. En ik denk dat er een heel goed plan uitgekomen is. Wat ik financieel te verantwoorden is. Dus geen 200 miljoen wat het in Almere zou moeten kosten. En dat wordt Tialf wordt echt een aanmerkelijk goedkoper. En waarschijnlijk gewoon een stuk sneller dan het no is. Is dat die verwachting, zeg? Het wordt al je volle beter? Nou, wat het is, als je echt internationaal sjost, nou het weekend naar Astana daar, als die baan sjost, dan komt binnen. Dat is hetzelfde wat we toen hier in 1980 toen we binnenkwamen. Dat het wat. Dat het impact, zeg maar. En dat is nou voorbij. Als er nou inkomst is, nou al de rotzooi. En dat het lang net meer die uitstraling. Maar is het echt een orde rotzooi? Ja. Want waarom dan? Neem eens een voorbeeld. Waarom is het orde rotzooi? Ja, Tialf heeft alleen de uitstraling omdat het vol met het publiek zit. Dan is het bloed het mooi. Dan maakt het uit West in zist. Ja. Een vol Tialf is nog altijd beter dan een leeg Astana. Ja, nou zei ze toch gek? Maar dan moesten ze zien Astana zien hoe iep en hoe rond dat het is. Ja, het ben hoe gewoon mooie baan dat het mooie is. hal. Dat ben gewoon een prachtig mooie hal. En zo'n hal je in Tialf ook mooi zien. En dat heeft de voordeel, want ik moet zeggen, mooi de nieuwe inzichten over luchtcirculatie, dat ze gewoon zwaar, dat die baan gewoon sneller is. En we hebben al Schenken nou beheerd het voor de NK op het WK afstand. Hebben natuurlijk het ijs heel goed maken. De ijsmaster. De ijsmaster. Dus dit zal ik in de Nijenhal zal er heel goed ijs komen. En dan maar betere omstandigheden. Want als het echt flink waait om Tialf heen, dan krijg je een luchtstroom in Tialf die de andere kant om je. Die dus eigenlijk zien werkt. Nou, en dat je eruit. En dat zal correct worden. Dat dan. Maar in je moment van wat er echt bij steert nog van Tialf, het mooiste moment van die carrière, is er een moment wat eruit springt? Dat vind ik een nadeel van het indoorrijden. Ik heb heel veel mooie momenten gehad, maar bij een indoorbaan komt er eigenlijk net één moment naar boven. Bij een buitenbaan heeft het wel. Dat klinkt misschien stom, maar het is echt zo. Ja. Want ik heb heel fantastische prijzen en geweldige wedstrijden. Budapest. Als ik dan één moment met nemen, dan is het in de tijd van Sanix dat iedereen je maar die sjaaltjes omheen stond als kampioen was. Dat is dan wel een moment dat ik denk van ja, dat is wel helemaal geweldig. Zullen we even zien? Oh, de hersen ik nog. Tuurlijk. Nou, het wie maar heel kwaad, hè? Ja. Maar het ziet erin. En dat hebben we van tevoren net over praten. Dat hebben we net over praten. Dus nee, maar waarom springt dat er dan van uit? Nou ja, ik denk dat ik een beetje low naar werken en een stukje eergevoel. Dus de best in het jeppen sprongen en dat was beloond eigenlijk. Dat is de eerste van de mensen die net weten die naar een commerciële ploeg commercieel team werd dan instapt. En daar hebben we een hele hoop weerstand van de KNSB. En dat is dan uiteindelijk gewoon wat die titels uiteindelijk mij pakt. Dat is gewoon
ja, valt er een les van de schouders, maar dat jouwt ik een heel veel dankvol. Ja. Daar heeft het zelfs geen prijzen gepakt in een vol T-half, Gerrit. Maar is er voor jou wel een moment wat eruit springt? Nou, ik vind vooral de nostalgie zit een beetje vooral in de eerste jaren. Toen propten ze T-half helemaal vol. En toen Goliath de kampioen was, dan weet ik nog wel, er staan mij echt de piekenvel op de Jerms. Want dat wie zo'n atmosfeer. Maar toen zitten er volgens mij ik denk wel voor jou 5.000, 6.000 mensen meer. Toen wie de kroeg? Vol met riek en bier. Die action-charme. En hier zitten er ook nog meer, denk ik toen. Dan die tribune. Ja, wat zit er toen in? 15, 16? Zoiets? Ja. Ze hebben op een gegeven moment er wat meer in litten, zeg maar. Ja. Nou, dat is het enige natuurlijk bij het T-half, die sfeer. Hè? Want die wil je graag weer omgaan. Maar toen sneuvelde ik alle roodrecords in de beginperiode. Ja, dat is ook logisch. Zo, daar is natuurlijk Calgary weer toen al, maar daar komt het alleen maar van buitenbaan nou. En dan is het altijd maar de goede omstandigheden. En als dat is het wat mooie van Rienwist, dat we eigenlijk een hele evolutie meemaken hebben, dat die tijden alleen maar sneller worden. Is ik mooi voor de rieders, dat die houden dat toch heel lang vol, omdat ze zichzelf blijven verbeteren. Ja. Is er vandaag nog één moment of heeft u alleen nog maar mooie momenten kent in TIA? Nee. Voor mij is, wat ik zei, toen we TIA binnenkwamen, de eerste keer. En het wereldrecord van Hilbert. Zeg maar, dus dat voor iedereen weer nee. Het weer gratis, dus ik koos binnen. Die hele tent zit helemaal vol. Ja, dat weer wel goed, dat uur record. Dat mocht wel. Tuurlijk, het maakt er wel. Ja. Het maakt wel, maar het is eerst een uitdaging om hier in de raad te rijden. Voor Hilbert wie wel een uitdaging. En voor Hilbert wie het op dat moment weer best wel een uitdaging. En hij was er ik van vregen om de opening van TIAF dam uit te doen. Zeg maar ze. En die serene sfeer die er weer waren net aanmoedigt. Helemaal niks. Hij riep gewoon zijn rondjes. Hij vierst de volle kleren aan. En hij zweet als een otter. En dus hij hield ontzettend dreig. En dat was wel heel indrukwekkend. Mooi moment om waarom te denken. Jongens, even in deze uitzending hebben wij altijd een quiz. En daar is het nou weer tijd voor. De vraag van deze week, en ik waarschuw je maar vast, hij is net makkelijk. Cambuur skekelen in het seizoen 2007-2008 Eredivisionist AZ uit in het bekertoernooi. Maar waar scoorde Doe het jinnige doelpunt? Is het A. Rashid El Khalifi? Is het B. Berend Schootstra? Of is het C. Mark Mboua? Mail je antwoord Favage naar bient@omroepfriesland.nl. Geen flauw idee? Nee, helemaal niks. Te winnen trouwens 2 kaartjes voor de eerstvolgende thuiswedstrijd van Cambuur Tjen Heracles. En ik nog een pet. Dan hoeven we het niet te winnen. De winners van Liedewieken trouwens, die onder in beeld. Dat ben Susanne van Kalsbeek van de Jouwer en Teun Vriesbeek uit Minnesgeer. En zij krijgen een shirt van dan wel Cambuur, dan wel Jereveen. Mijn handtekening staat Stuart. Jongens, mooi hè? We blijven nog eventjes bij het voetbal, jongens. Want op de radio nog een wijdwijdig verslag van Cambuur en Jereveen. Cambuur speelt Joen al de uitwedstrijdje in NAC Breda. En collega Geert van Tunen zit daar en hoort je op een hichten. En snel van jou in je noord. Doch ik verslag van de noordelijke wedstrijd Jereveen in de FC Grains. Rome Wieken, dan dook is erin hè, het WK Allround in Calgary. Ja. Waar kind Sven in horen? Weinig. Juskov toch? Ja, die komt misschien wel in de buurt, maar die komt, hoeveel jouw afstand komt hij gewoon tekort. Er binnen een paar afstand dat hij misschien de baas kent, maar hij verliest gewoon op de lange afstand, gaat hij het verliezen. Dus het wordt gewoon de zonde wereldtitel van Sven Kramer. Ja, maar er zit nog iets volle moois is misschien te gebeuren. Dat als Sven een persoonlijk record heeft, hoeft ik net dik. Dat hij de eerste plak op Adelaarskalender gewoon de beste rieder aller 10 wordt. En dus daar hoop je natuurlijk wel op. Ja. Dus dat gebeurt niet en dat er een paar hele mooie tien erin worden. Dus dat kan al je nog. Ja, maar kan Juskov op die kwattere afstand net zo'n god slaan dat het dan moeilijk wordt om het dicht te rijden? Nou, maar dan denk ik van, Rint had het toch wel zijn. Maar we er nog een keer over hebben. Hij zei dat over jouw afstand komt Juskov te kwaad en ik net een beetje. Oké. Nou, ik al zo er na 3 afstand 20 seconden achterstand hebben, dan riet er dat nog goed op de 10 kilometer. Ja. Dus? Ja, en meer ik nog. Conclusie, Sven Kramer, tak hem hier. Of tak hem Wieken. Nou, het komt voor wij is lastiger. Hè?
Nou komt er toch nog een mis in de maag. Het is toch gek. Er komt nog Rinkje had het een- net Nou, zo. dat heeft hij gewoon net Het voorbereid op een goede Sven manier. Kramer wordt gewoon wereldkampioen. Kind, Want staat wat via cool voor wij. Beansport op televisie. Op internet gaan we trouwens nog even terug. Maar de Nijbabbel zocht ervoor op omroepfriesland.nl/Bient. Manje, daar ben we er weer. Van nou nog een hele gezellige jong. Dag. Ja, welkom waarom op internet met Bean Sport. Ja, Jillet, Sven zit intussen al op het vliegtuig richting Canada. Hij is leuk. Vertel. Nou ja, hij wie in Dronten, maar hij vindt het ijs daar, het is daar te koud en het ijs is min. Dus zit er nou leuk in het vliegtuig richting Calgary. Nou, het is net handig dat het lelijk is, zeg maar. En ik weet, wij kunnen er poer best op trainen. Het is een trainingsbaan met trainingsfaciliteiten. En inderdaad, als het op langzaam ijs rijden is en dat doet dat te kwart van tevoren, in Calgary is heel snel ijs, dan je die coördinatie werkt net goed en dan is er langzamer van rijden. Maar hij je het erom op tijd, ik nog wel dat er wat later komt, dan koer ik nog wel... Ja, want we weten vanzelf die wat verbouwd wordt. KNSB hier nou Dronten onwiest om daar te trainen. Ja. Is het dan zo'n minder baan Dronten? Nou ja, als het vergelijkt is met Calgary wel. Zo, uiteindelijk moeten ze daar het WK rijden. En dan is het verschil wat Jillet zei. Het is wel enorm groot. Maar ja, ik had hier nog hoop op hebben in Dronten rijden, maar het is meestal in het voorseizoen. En worst ook echt scherp worden naar de wedstrijden daar, dan worst ook graag op snel ijs trainen. En het lauwstik in een aangename temperatuur van de hal. Ja. En het is daar gewoon heel koud. En ja, zeker als het wat meer sneller werk moest doen, dan is dat best op dat moment blessuregevoelig, omdat het lichaam gewoon heel snel uitkoelt. Ja, dus het is eigenlijk wel verstandig dat hij dus nou al richting Canada gaat. Ja, maar hij het beter zo stilhouden en net is het dat die baan kloten is. Hij gewoon zelfs af het met een keer. Gewoon in 40 stappen en niks zeggen. Ja. Nee, precies. Hey, Jorrit, die woe ik heel graag naar dat WK allround in Calgary. Ja. Want hij woe misschien daar wel een onval dwan op het wereldrecord van Sven op 10 Ja, kilometer. maar ik voor jou een hele goede afstand rijden. Dus net alleen maar even gewoon daar een steer in. Maar ik in de ontwikkeling die het worst. Hij moet sneller worden. Ik op 5 kilometer. Nou, ik kies er vanuit in dat aan de afstand die er het dichtst bij ligt, moest dan ik heel goed rijden. In principe zijn we de 1503 kilometers. Als die heel goed rijdt, die is ik een hele goede 5 kilometer rijden. Die wordt er beter van. Hoeveel 400 meter had Jorrit dit hierin? Net te min. Ja. Maar dat wist wel. Nou, maar Rint die zei het, ik wil jij zeggen, was een goede 500 rijden, dan moest ze rijden. Ja. Dus je moest eigenlijk elke wedstrijd, bijvoorbeeld de Riesters training een 5 kilometer, moest daarvoor even een 400 meter doen. Nou, en dat is hetgeen waar we net ontdekt komen binnen. En Dat is klinkt raar, maar er is vaak te weinig tijd voor in het seizoen. Ja, klopt. Tussen het trainingsprogramma heen. Ja, want en dan tegelijk is het zo dat uit Jorrit nog maar de 400 komt er nog te volle Rijn en dan je te draven. En hij moet krijgt die ontspanning in die slag, die moet er net kwijt zien. En bijvoorbeeld naar Romme wie een zinstander van u. En dan zeggen we in de training wel werken aan die 400 meter, maar dan gaan ze 4 in het zien gewoon achteruit. Ja. Omdat er die timing verleert. Dus Jorrit zijn wapen is lange afstand, dat moet er nooit kwijt zien. Dus je moet langzaam terugboekelen, langzaam terugwerken in het sneller moet zien. En dan ben ik een beetje scruten voor om daar volle 400 te rijden. Dus we doen wel in de training een heleboel glijstarts, zeg maar, die zitten er wel in. En die wordt steeds beter. Dus. Maar wat had hij wel, want beter weer op jouw afstand, maar wat wilde er mij al aan? Nou, dat is het. De herste 10 kilometer, zeg maar, daar heerst erop. Nou, dan wordt de volgende afstand, dan wordt naar de 5 kilometer daar. Ja. Nou, en als die te pakken heeft, dan wordt naar de 1500 meter daar. En zei je dat terug. En dat is ik het leuke aan die ontwikkeling als rieder. Maar ik kan me vaststellen dat hij extra iets heeft van... ik wil heel graag een keer naar Calgary op een hele vlugge baan. Ja, en dan is dat wereldrecord van Sven Kramer, de 12:41:69. 12:41:69. Is dat mogelijk voor hem? Ja, dat is maar waarschijnlijk ik wel voor Sven mogelijk, zeg maar. Het is het zwakste wereldrecord wat er is bij de heren. Dus het is het eerste wereldrecord wat er rondje. Nou ja, in theorie denk ik. En het is wel de laatste afstand, hè, maar het is wel, het is het makkelijkste kist het uitrekening, ik maar zeggen, het is het makkelijkste wereldrecord om te verbreken. Ja. Nog even door, met heeft ook Heather Richardson in de ploeg, de verloofde van Jorrit. Hoe is dat eigenlijk, zo'n vereerlijk steltje in de ploeg? Zit hij heel die door elkaar om te tutsen? Of, Heel vertederend. Heel vertederend. Heel, Jelle smelt met die Ja, hij smelt, hè? Ja. Ja, nee, maar dan...
Dat is, dat wist net weten hoe leeft dat is. Jij? Ja. Ja. Misschien, ik weet net, maar er wie ooit een Irmi in Insel. Ja, vertel nog eens. Ik moet zeggen, en daar, ik zal wel vertellen dat hier datzelfde, dat Famke hier een uitstraling. Die hier datzelfde gevoel hier er ik van. Maar ik ben er meer. Die ben er meer. Ja, dat heb ik net, ja. Dat heb ik echt net, ja. Nee, absoluut niet. Absoluut niet. Dat is heel leuk. Hey jongens, Sven die woont eigenlijk dit seizoen meer op de 1500 meter jochtje. Daarom had hij ook de 10 kilometer lezen litten. Dat is eigenlijk een beetje misleren, toch? Ja, nou, hij houdt zelf heel duidelijk gewoon natuurlijk dat het net alweer niet een keer komt. En ik denk dat Sven ik net gewoon die hard ik nog net van verliezen. Dus dan die 10 kilometer meid van het tweede plak rijden, daar had er dan helemaal geen zin in. Ik reken hard met zijn lichaam, maar had het wel heel goed uitlijn. Want hij wist, Tinksto, dat hij een minder goed rieden zou als Jorrit. Nou, dat het is de 10 kilometer net winnen, zo ik denk dat hij dat wel wist, ja. Ja, en waarom is het dan toch net slag op die 1500 meter? Wat is nou het dregen van die afstand dan? Want je zei aan het begin al van, het is eigenlijk, er is de laatste 3 hier, is er heel meer rieden op de 1500? Ja, er moest eigenlijk krijgen wij een orentechniek rieden die is weer op de lange afstand is. Dus er moest en flexibel wezen in het technisch aanpassen van die skaatslag. En ik het vermogen kunnen leveren, de ontspanning die erbij zit. Het is ook een manier van die wedstrijd ingaan. En dat maakt een 1500 wel een hele complexe afstand om die echt te rijden. Maar de keuze voor Sven om die afstand te rijden, die wie nog net zo raar, wat het niveau wie drama. Dus daar liggen wel mogelijkheden. Alleen nog als er nou in één keer een peer komen die wil die stap naar die, wat wij in Heerenveen hebben, die 43 en als er denk een aantal die 44 rijden. Ja, Sven, dat 45 is wel een beetje zijn tijd. Dat het heel goed is, dan kan er misschien wel een 44 rijden. Maar een 43 is... 43 shock hem net met 10 rijden. Nee. Hij kon in het begin beter, het is wel zo, ik daar bij die 1500 geldt wel, dat de moesten afstand die erbij in de buurt lezen, moest dan ik beheersen. En zolang het Sven zijn PR net echt een goede 34 redt, riet hij te langzaam. Dus dan krijg je nooit die aanvangsnelheid. Zijn rint zijn PR is 24,89. Die rieden dan destijds al een 34er. En dan kiste ik maar de top 1500 meiden. Maar als toen net hut van de startblokken aankomst, ja, dan bleef ze erachter zitten. En voor die jongens die echt heel goed rieden en inderdaad dat ritme oppakken, die afstand, de timing goed hebben, de aanvangssnelheid goed hebben, ja, die riesten dan niet meer aan. Dat komt net in de buurt. Dus wat je dan eigenlijk zegt, Sven, hou maar op met die 1500 en concentreer die maar weer op een langere afstand. Zo, ik was je hem zeggen, ja, 25 kilometer rijden. Ja, waarom op het zien? Waarom op het zien? Ja. En dan het duel Jorrit-Sven. Ja. Ja. Maar goed, het laatste is dat rieden op een toonje te doen voor een handje vol meesken. Ik bedoel, dat is echt aflopende zaak. Dat 10 kilometer. Waarom? Nou ja, dus er kwamen amper meesken op al. Ja, maar ja. Of is dat de schuld? Of is dat lekkere vindt, best Of is dat de schuld? Nou, komt er maar achter dat ding. Of is dat de schuld van de ISU? Spelers die gewoon weer op het programma. Dus, maar dan kiest hem toch net als eerste afstand, de zwierste afstand rijden. En dat iedereen die dit dan rijden, deer benauwd is om het nekje eruit te krijgen. En dan ik nog op het toonje te doen, dat mensen de volgende werken moeten. En dan komen hier maar het commentaar dat ze van de Sietje en Hassers op de tribune. Dan denk ik van, nou, dat vind ik gewoon unfair. En dat vind dus ik de journalistiek in de kranten om daar maar een kilometer uit te rekenen. Ja. Dan hier is hem op snijden met die rieden moeten en dan hier snijden met die iedereen in de hoest en hier moeten. Dan hier is een punt aan. Nou is je een punt. Nou ben je gewoon bezig met bloed onder de uithelling. En we hier een hartstikke gezellig uitzending zitten. En nou maakt me stroompeersig. Ik zeggen, wat ben je toch een akelige vent, jongen. Maar... Dat is anders. Ja, dan moest je beginnen te grieven. Nee, maar is het dan de schuld van de ISU? Neem je dat de ISU echt kweer, dat ze bijvoorbeeld die afstand, dat ze daar maar beginnen. Lust je nou even, Jellet? Is dat de schuld van Jim Alleger? Van de media? Nee, van Jim Alleger. Van iedereen die eromheen zit. Natuurlijk. Ik ben in dit geval meer dat ik had een commentaar met name je hebt op radio en televisie op de Toonzionne. En toen dacht ik van dit is wel meehuilen met de wolf in het bos. Ja. Want in plaats van dat de kritiek weer eigenlijk op de programmering werd er toch heel gauw oerstapt van ja, dan kom ik hier meesken en 10 kilometer kjellen toch wat ouw. Als er nog een afstand hadden, is dan hier een meesken komen. Hier net de hassers kom. En daar letten zit 5 kilometer van de Fraulie. Toen hier we de mooie nummers omheen, zit het stadion stamvol en dan zei net niet naar die 5 kilometer van de Fraulie, zou ik een nummer. Nee, maar dat is eigenlijk de commercialisering natuurlijk van de sport. Want ze willen dus uitsmaren echt om meerdere dagen.
Ja, maar zij dus ik met het allround toernooi. Ben ze begonnen dat het over 3 dagen gaat. En dan vangen ze 3 keer inkomsten van het vol stadion. Maar het toernooi is de maar naar de kloten helpen. Want een echte kenner weet als door de eerste dag 405 kilometer riest, dat als je een toernooi riest en de eerste die 5 te diep, dan heeft je 1500 er een beetje last van. Die tijd wordt ietsje minder, maar dat zie je het nekje eruit. En dan is dus als 2 dagen riest, dan is het helemaal gebeurd, maar die na 1 te diep gong 5 kilometer. Hij stond door 3 dagen, dan die 1500 is vrouwen en kinderen eerst, de rest krijg nog. En dan de volgende, dan wist weer oplaapt en dan wist weer goed genoeg voor dat zien. Ja. Dus na die eerste dag is het klassement eigenlijk al versteld. En daar is niks aan. En dan moest het echt door 2 dagen. En dus ze hebben eerst gewoon de suspense uit het toernooi wil hellen. En daarna zei ze van ja, en de prijzen van de tickets omheen. Want er best ongeveer zo'n 250 tot 300 euro kwijt als er maar die vriendin of zo heen is. Ja, wie gaat er nog voor jouw dagen naar een week afstand daar? Nee. Dat is bijna net het wan. Dat is net het wan van die prijzen. Die bocht, dat weer zo'n 30,50 euro. En dan krijg je de dames 3 kilometer en de heren de 10 kilometer op toons die jong. Waar docht het dan? En hoeveel keer kiest je in euro's uit aan? Heeft ze bereik groeien? Ja, maar nee, maar later heeft ze het goed maken. En toen koers voor 4 euro naar binnen. Ja, maar toen dan is het... Toen je niet komen voor. Ja, maar hoe was dat verantwoord? De meesten die nog wel een kaartje voor de volle map gekocht hebben, die vielen hun natuurlijk vreemd naar. Maar krijg die wel een hield wel. Nee, maar dan tegelijk heeft ook gewoon van het jongens, je geen kaartjes, je kunt er voor niks zien, maar het stadion zit leeg. Dus het is net gezellig. Een stadion loopt pas als het vol is, als er geen kaartjes meer binnen, dan wil iedereen erheen. Dus op het moment dat je zegt van de kaartjes, je kan hem gratis krijgen, de kist in Jilt waarom krijgen, zei iedereen blijkbaar hersteld dat ik niks voel. Want maar die volle tribunes die we niet echt zeggen, doe staan nog rieders in heel variërende joggers zeg maar, hè, met al die sjaaltjes en het publiek. Komen die tieren dan waarom? In Tialf, in het nije Tialf? Nou ja, de meesten worden natuurlijk bleersteld aan heel veel oren afleidingen. En dat wordt steeds moeilijker om ze dan echt ergens voor te triggeren. En natuurlijk broedt er altijd een groep die het rieden heel interessant vindt. Maar ik denk eigenlijk naar de intrede van de weken afstand en nog meer World Cups, liep het correct dat we eigenlijk te volle kampioen krijgen. Die ene favoriet, we hebben met z'n allen naar het stadion komen, die ben we kwijt. Want we hebben gewoon te volle kampioen. Ja, dat vind ik dan wel mooi. Dat Sven Kramer zei van ja, mijn prioriteit laat eigenlijk bij het allrounder in Calgary. Want hij is nou wel van die stempel van ja, die 4 afstand. Dan ben je dus en op de sprint en een hele lange afstand erbij. En dan, ja, dat is de essentie. Maar dat is ik zo, dat als je zo'n toernooi, de spanning die zo'n toernooi zit, er is nog een afstand. Eigenlijk de kennis weet de meeste afstand, 2-3 ritten, werd je op focussen. En dan is het voorbij. En dan moet die spanning weer helemaal opbouwen. Ja. Maar dat heeft in een toernooi, die spanning die bouwt om het hele toernooi uit. En die komt uiteindelijk in een explosie van lawaai. En dan moedigst je 12, 13 minuten een rieder aan. En die wint, dan ben je verkocht van je leven. En dat is gewoon wat men eruit helpt. Men helpt het eruit met de radio, met de muziek aan te zetten. Men liet het net meer om het publiek horen. De sfeer of de hartstocht, zeg maar, die moest gewoon ontstaan. Ja, maar dat vind ik een interessante discussie bijvoorbeeld. Omdat natuurlijk de Olympische Spelen, dat staat centraal. En dan is het, nou ja, dat is een mooie onren. Dat is de wereldkampioenschap afstand en dergelijke. Maar als het nou puur naar spanning, hoe 2 dagen 4 afstand. En nou, redder het of redder net. Ken het gaat tegen die, ken het nou net. Die spanning, die ontbreekt eigenlijk een beetje bij het afstandenkampioenschap. Want dan had je inderdaad maar een paar ritten werd omdraaid. En dan is het voorbij. Ja. Nou, en wat Rint zei, kampioen. Waarvoor is nou naar het stadion daar? Dus hoeveel kampioen rieden er op het heden in de route? Maar dan echte kampioen. Nou ja, we hebben vorig jaar hebben we een hele bult. Jawel, maar dat ben wereldkampioen. Maar als dan moest er rieden. Het zijn Itz, het zijn Gianni, het zijn Jan-Olaf Kos. Dat zijn alle jongens, dat zijn kampioen. En dan moest dus de kampioen eruit rieden. Ja. En bijvoorbeeld, dan heeft stel nou dat je dat vertaalt naar de afstand. Hij heeft 1500 meter. Dan hoeveel wereldkampioen 1500 meter moest er dan aanrijden? En wat voor kampioen ben dat dan? Dat ben vrijwel al je gelegenheidskampioen. Dat is destijds net. Een orenkampioen trouwens, dat is het laatste onderwerp wat we nog even onsnijden kunnen. Dat is vanzelfs Sjenky Knecht. Hoe zorg je hem nou naar het nieuwe Frieske fenomeen Sjenky Knecht? Ja, ik vind het geweldig. Als het naar zijn rieden shows, dan denk je van ja, dat is geen Nederlander. Zo bewegelijkheden in de heupen. Dus krijg een Aziat in zijn rieden. En mooi om te zien hoe hij zich ontwikkeld heeft. Ja, en ook hoe hij hem manifesteert in de media misschien.
Dat is is wel een beetje. Ik wil weer een beetje wat Sven in zijn jongen hier, een beetje bravoure zit erin. Past ik wel weer bij die sport. Ja, want hij is natuurlijk hij is een man van de one-liners. Prachtige uitspraak vanzelf dat de NOS-verslaghouders in hem zeiden van nou ja, Shinky, doe best nou toch net meer dat ik het onbekende. Ik bedoel, mensen kennen die nou echt, het is beroemd hè, van hoe is dat nou mee om? Hij zei, jongen, daar neem ik niks van, want ik kom Friesland nooit uit. Nee. dat soort uitspraken maken hem hartstikke populair vanzelf. Ja, hoe schaft dat dan nou, Jillet? Nee, Die hele sport misschien, niet alleen nog Shinky, maar het hele sport short track. Nee, in eerste instantie Shinky, zeg maar zeggen, dat is een hele goede ambassadeur voor de sport. Dat soort mensen, zeg maar zeggen, dat ben de kampioen en dan dat gevecht maar die aan, zeg maar, ja, dat brengt een sport omheen. Dat is het verhaal, weet je niet kijkt hoe het hier is. De kampioenen, de street van de kampioenen. De street, de echte versus... kampioen, zeg maar, dat loekt mensen naar het stadion aan. Dat die kampioen, die heeft vaak ook wat meer persoonlijkheid. Die hebben uitstraling, die zijn net voor niks kampioen, zeg maar. Dus, en als dat malko de clash aan je, dat is in vrijwel elke sport is dat mooi. En dat doet Shinky doet het hartstikke best. Dus dat is heel mooi. Want shorttrack gaat stadig gewoon qua populariteit, dat lange baanrieden, een beetje voorbij. Dat zal net gebeuren. Dat zal net gebeuren? Nee. Nee? Nee. Rintje? Nee, dat denk ik net. Okay. Wel is bij een moment, maar dat is dan een moment dat een Shinky een mooi kampioenschap binnenhaalt. Dat hij Olympisch kampioen wordt. Dat is een moment, dan kan het best een momentopname wijzen dat het populair wordt, de lange baanrieden. Maar... Op de lange duur. Ja, maar de sport zelf, zeg maar, hè, en het rieden. En was er maar het rieden kist. Want hij is de Maastart, jongen, bij wijze van spreken. Hè, en de marathon. En de heeft altijd in de shorttrack de behinding van het baantje, het Lietse baantje. Werd er als in topsnelheid net hele kist. Hè, dus het echt, de snelste ter wereld of zij, dat zal altijd een loeken blijven. Maar ja, als er dus aan sport bij komt. Hartstikke mooi, toch? Dat is geweldig dat die populariteit aanneemt. Ja. En als er nog één sport is wat het leuk is om in het stadion te zitten, dan is het dat wel. Want die spanning en die snelheid, maar die mensen er vlak omheen, ja, dat is wel machtig mooi. Ja, heren, we zijn er terugin. Tierentank voor je komst, Jillet. Vooral Dijek. Rintje, Tierentank, Gerrit. Goeie vakantie aan ze. Ons vier Bean Sport op internet. Nog een hele gezellige dag. Voetballen? Nou, daar heb ik geen verstand van, ja. Nee, maar Omke Willem wel. Hey, Omke. Wat wordt het, Snijn? Ja, wel, Heerenveen Grace, hè? Tja, ja. Nou, ik denk 2-1 voor Heerenveen. Bean Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.